fiets nou over het Pieterpad richting Koevoorde. Dit zijn de industrieterreinen van Koevoorde. En dan komen we zo bij de Poort van Drenthe. Dan volgen we deze video een beetje een deel van het Pieterpad door Zuidoost-Drenthe. De vorm is de Poort van Drenthe. Kunstwerk ter ere van het Pieterpad. Opgebouwd uit allemaal verfkeien. Dit is geen fietspad. Niet erg geschikt voor de lichtfiets. Het gaat wel. Het gaat goed. Stuk zandpad. Het Pieterpad symbool. Dit is de Krimbrug. En daar ligt Koevoorde. Achterlangs het kasteel. Kasteel van Koevoorde. Dit is ook de LF14 lange afstandsfietsroute.
Veen gaat linksaf. Richting Den Hol. Zijn dit aspergevelden? Dit zijn de aspergevelden van de Sandoer. De aspergeboerderij. Dit is het dorp Den Hol. Met de camping Het Boheems Paradijs. Waar Arnoud Houben en co. hebben gelogeerd. Volgt nog steeds de 1114 en het Pieterpad. Hier is het Boheems Paradijs. Ooievaars. Weer een trike. Hoi. Hier zijn de alpaca's. Breegroen. Langs de Jongbloedvaart. En dit weggetje gaat verder richting Sleen. Sleen. De hoogste kerktoren van Drenthe. Ik maak hier een klein zijstapje van het Pieterpad. Dan komen we langs wat hunnebedden in Noord-Sleen. Dit is een kleintje. En daar ligt er nog eentje. Die is wat groter. Het ligt niet helemaal op de route van Pieterpad. Maar het is wel mooi voor een detour. Het is een erg mooi exemplaar van een prehistorisch graf uit de steentijd.
Nu gaan we weer terug naar het Pieterpad. Richting het Slenerzand. Ik fiets nu weer op het Pieterpad. Recht voor me het fietserstunneltje naar het Slenerzand. En dit is de boswachterij Slenerzand. Pieterpad loopt over deze Kasseienweg en ik neem het fietspad. Nou, daar is het volgende punt. Dat is het Pieterpad monument. Een kunstwerk ter ere van de oprichters van het Pieterpad. Hoi. Dit kunstwerk is opgericht voor de oprichters van het Pieterpad. Mooi vennetje. Waarschijnlijk ook weer een restant van een pingo-ruïne.